Daarna dat de strijd om verzorgingshuis Spieker te behouden voor het dorp nog net opjoen. Eigenaar Kwadrantgroep had uitsprutsen dat sloop en nijbouw de beste optie is. De werkgroep Ouderijnszorg zult likwijls nog wel toekomst voor het gebouw. Hield dit meer ouderen hebben dreig. Ze binnen te min om thuis te blijven, maar te goed voor het verpleeghuis. Ik moet er net aan denken. Nee, dat is volgens Nee, mij wie heel de mooi. Spieker dit keer weer maar weer keren. Ja, We zijn geen 20 jaar meer. Hè? nee. En RBM mij net verplanten, zei ze zeg ja, wel eens. hè, RBM van- maar net verplant. Nee, dus, ja, ik vind het voor die mensen verschrikkelijk dat ze dat Nou, nog ik- maar ja. maatje maken. Ja, we vinden echt alle heel jaar erg. verschrikkelijk. Sime de Vries van Siegerswaard wil de Spieker verbouwen en geschikt maatje voor Ouderijn, met hulp van thuiszorg. Het lijkt er weer op dat het net gebeurt. Ik hier ben al wel loedend jaren dat het hield weer stutsen worden met in nieuwe gebouwen. Als de voeling houdt hier hoort met de meesten, dan verneem je gewoon dat de meesten helemaal geen behoefte hebben aan nieuwe gebouwen. De meesten willen gewoon warmte hebben, zekerheid hebben, een plakje hebben. De grote gevaar wat wij ook zien, en dat zie je snel al, dat is die eenzaamheid. De mensen die hang je daar van de buurtzorg, die met wetten vaak komen, of je hang je af van de familie, af van een goede boorman of boorvrouw. Alleen ik zou het mooi vinden dat er toch nog een mogelijkheid is dat op deze manier als beschut wonen, liever dan maar beschut wonen nemen, dat we die mogelijkheid krijgen, dat ontwikkelen wordt. In Friesland ook op NPO 2, meer hoe de strijd internaat en morgen op Omroep Friesland Televisie van 4 uur.